Met parlementariër Patricia Etnel van de NPS spraken wij ook over de Olie Vondst voor onze kust, wat dat allemaal zal betekenen. En Etnel die roept het volk op om niet te hard van stapel te lopen, om niet te luid nu al te schreeuwen, om niet nu al in een feeststemming te zijn. Want er zal nog heel veel moeten gebeuren voordat we daadwerkelijk kunnen overgaan tot het winnen van olie. Maar waar we over ons zorgen moeten maken, zegt Etnel, dat zijn de grote leningen die nog dit jaar in 2020 afgelost, of waarmee gestart zal moeten worden, de aflossingen. Ze gaat er nog in op een aantal zaken. We voeren nu naar NPS-parlementariër Patricia Etnel. Parlementariër Patricia Etnel, alvast een gelukkig nieuwjaar toegewenst. Dankjewel ook aan jou en TBN, Prime Alert, het programma, tenminste Trishul, de beste wensen en aan de totale Surinaamse samenleving heel veel geluk, gezondheid en natuurlijk wijsheid om op 25 mei een goede keus te maken. En natuurlijk alle liefde wens ik ze toe voor het jaar 2020. Overal waar u nu openslaat is het breaking news, Olie Vondst in Suriname. Dus niemand heeft nu tijd in feite naar op een jaar boodschap. Maar hoe verwelkomt u een dergelijk nieuws zelf van Olie Vondst voor onze kust? Oké, kijk, het is allemaal positief wanneer je dit soort berichten hoort dat wij olie hebben gevonden. Maar het is ook belangrijk dat we weten hoe staat Suriname voor dit alles. Omdat we weten dat in de afgelopen jaren dat Suriname onafhankelijk is geweest en daarvoor hebben we ook bauxiet gehad bijvoorbeeld als een van de belangrijkste vondsten toen voor de onafhankelijkheid. We hebben de bauxiet gehad bijna 100 jaren in Suriname en als je hoort hoe ook toen tijdens de ontwikkelingen rondom de gewijzigde Brokopondo-overeenkomst werd gesproken over ja, bauxiet in Suriname wat en hoe, dan zie je dat het hebben van grondstoffen nog niet alles is. Wat we ook hebben gezien is in 2010, 2015 heeft Suriname eigenlijk zoveel geld verdiend, bijna 2 miljard US dollar, alleen maar aan de goud- en olie-industrie. En dat we eigenlijk helemaal niet in een precaire situatie zouden moeten zijn beland als land. En toch horen we in 2015, Suriname heeft het heel erg moeilijk. En een van de zinsneden toen van de president was, vanwege de keldering, vanwege het dalen van die prijzen internationaal, waar wij als land geen invloed op hebben, daarom is Suriname in 2015 in deze pinari beland. Dus wanneer je hoort Olie Vondst is gevonden, dan zeg je oké, hoe staat Suriname ervoor? Dat wil zeggen, wie heeft gevonden? Heeft staatsolie gevonden of heeft Apache gevonden? Wie heeft het meest geïnvesteerd? Want als je de het internationaal nieuws volgt, dan hoor je dat er een joint venture is tussen Apache en Total. Dat zijn die twee bedrijven van bijkans 5 biljoen US dollar dat geïnvesteerd is om die oliedrilling te doen. Dat wil zeggen, wanneer je internationaal kijkt, dan zie je dat het geld is van Apache en Total. En Nostrana money going. Het is wel Surinaams olie, zo was het ook Surinaams bauxiet. Zo is het ook Surinaams goud geweest. We weten ook die deal van I Am Gold. Hoe regering Venetiaan is aangevallen toen over die deal van I Am Gold. Het was ook een heel ding van ja, look up zo'n procent zou kiezen. Terwijl het ook iets was van Suriname en I Am Gold samen. Maar het is zo wanneer die multinational field heeft geïnvesteerd, gaan zij alvast hun deel weghalen. Dus voordat wij beginnen te profiteren, zitten de betalingen van de leningen op ons te wachten. De grote schulden. Suriname uit de pinari te helpen. Dus waar ik op wil komen is, we hebben gezien dat ondanks regeringen hebben getracht om aardolie en goud te plaatsen als een soort Eldorado-winst. Het blijft dat wij de economie moeten diversificeren. De diversificatie van die economie is zo belangrijk voor Suriname. Dat is wat we nodig hebben. Dat is wat we nodig hebben en dat is ook wat
ik vind dat in 2020 een feit moet zijn. Het is wel een uitdaging. Natuurlijk is het een uitdaging, want je moet inzetten om die diversificatie van die economie te brengen. Je moet je gaan inzetten als regering, als leider. Maar dat is waar wij voor moeten gaan. En ik zeg, laten we niet te vroeg juichen. Want we moeten echt wel weten wie heeft nou de grote buit. Is het Apache en Total? Of is het staatsolie? En dat moet de toekomst ons uitwijzen. En dan zullen we zien van als we echt moeten juichen en dansen. Of als we op een andere toon moeten dansen en moeten gaan werken aan de diversificatie van de economie. Dan denk ik aan toerisme, dan denk ik aan landbouw, veeteelt en visserij. Dat is wat we nodig hebben, want dat zijn de uitdagingen waar we voor staan als Republiek Suriname. En zoals we dat al gewend zijn van die Surinaamse gemeenschap of delen, mevrouw Etnel, grijpen heel gauw naar social media. En zelf parlementariërs zien we dat die zich vandaag daaraan schuldig maken, waaronder enkele coalitieparlementariërs, met opmerkingen bijna in de richting alsof het lijkt dat de NDP olie heeft gevonden. Wat vindt u zelf hiervan? Wel, kijk. Ja, men zegt wie het kruis heeft, zegent zichzelf. Toen Nieuw Front in de periode 2000-2005 kwam met de deal van I Am Gold, dan was het ook zo dat wij I Am Gold hadden binnengebracht. Dan was het ook zo van bijna we zeggen Oesrefi, toch? De frontpartijen hadden dat ook. Maar dat betekent nog niet dat je het volk aan je zijde hebt. Ja? Want het heeft ons ook heel veel het heeft de frontpartijen ook heel veel energie gekost. Om het volk ook erop te wijzen van die deal is een voordelige deal. Ik was erbij, ik moest ook met de mensen praten van het is niet wat we denken aan zoveel procent, want het was 5% deal, zo het 5%, wat moeten we met 5% doen? Dat was de aanval vanuit de NDP naar de frontpartijen. En we moesten het verdedigen. Dus ik wil nu ook aan de coalitieleden zeggen, no jumpen tom si fruko. Want aan NDP van olie en aan staatsolie van olie. Laat het goed zijn. Meneer Elias is denk ik duidelijk geweest. Suriname gefeliciteerd. Maar de eerste persoon, de eerste organisatie die het nieuws naar buiten bracht was Apache. Apache heeft gezegd, er is olie gevonden. En als we goed kijken, is het ook Apache en Total die samen een drilling zijn gaan doen. Dus uiteindelijk zal ook duidelijk zijn, of duidelijk moeten worden, sana awens gisranang, om menstrana overdien. Toch, want net als wat ik eerder zei, we hebben gezien wat de bauxietsector, we zien met de goudsector. Het is duidelijk een teken aan de wand dat we het niet moeten hebben van de grondstoffen. We moeten het niet daarvan hebben. Het is iets, het levert op, maar niet alles. Kijk naar Venezuela. Wie heeft meer oliefondsen dan Venezuela? Welk land in Zuid-Amerika? Sumana bigi basi voor olie in Zuid-Amerika. Naar Venezuela. Geen enkel land kan tippen aan Venezuela, zelfs Brazilië niet. Maar kijk wat er met Venezuela gebeurt. Venezuela is arm. Zo'n olie, toch de pina. Dus wij hoeven echt niet te springen hoor. Want het betalen van die leningen wachten nog steeds op ons. We moeten die obligatie, 100 zoveel miljoen US dollar, moeten we betalen. Die lening van die dam, Afobakadam, moeten we betalen. Al die andere leningen, hey, ze zitten rustig op ons te wachten. En wat ik zie, I don't know what make money voor offshore drilling. I don't know. Guyana, laten we Guyana als voorbeeld nemen. De government of de regering van Guyana dacht ook van, ammonia komt bogo. Maar het is niet zoals ze denken. Het is een heel andere wereld. Ja, het is een heel andere wereld.
En ze zien ook dat ze anders moeten zingen, een toontje lager. Dat ziet Guyana nu ook, de Suriname, zelfde voor Suriname, een toontje lager zingen. Dus wanneer ze gillen, de NDP, lijkt naar Denver naar Olie, met teka bijimang naar lok to bedjiding. Mek de zien, moro safri. En laten ze goed naar hun leider luisteren. We moeten het hoofd koel houden. En laat ze zich ook goed luisteren wat hij heeft gezegd. Dat zijn kinderen en zijn kleinkinderen zullen profiteren. Dat wil zeggen, een generatie die zie nog profiteert. En dat is duidelijk, omdat hij ons ook wil laten zien van, Tamara te aan nieuws ook contrafassie, no wamanom taki, dat wat? Nee, zo is het niet. En daarom zeg ik, wij moeten vanuit het verleden leren en weten wat onze plaats is als land. En weten wat we krijgen wanneer dat duidelijk is. Van dit is wat Suriname krijgt. En dit is wanneer ze het zullen krijgen in 2023 of in 2025. Dan weten we wat we doen. En dan weten we hoe luid we mogen gillen. En wat we mogen gillen en hoe we mogen gillen. Tot op dit moment, toch, is het niet duidelijk. Er is olie gevonden door Apache en Total. Maar het is ook niet duidelijk hoeveel barrels het duidelijk is. Hoeveel miljoenen en triljoenen spreken we. Wat, hoe, wat, waar. Laten we rustig de berichtgeving afwachten. Zodat wij als Suriname ook weten waar we voor staan. Want we weten wel dat Suriname precair is. Dat Suriname leningen op leningen heeft. En wat we ook weten, we moeten ze allemaal met rente terugbetalen. Dat is een feit. Terwijl we vandaag allemaal toch in een hoera-stemming zijn, of delen van die gemeenschap, mevrouw Etnel, hebben we nog een dag van gisteren gehad, maandag, waar we een toonaangevende krant hebben. De Financial Times of America, die toch met een bericht komt dat Suriname binnen de 6 landen nu behoort voor wat betreft de leningen. En of wij dat allemaal kunnen terugbetalen, dat is toch wel nieuws waarover het volk, of informatie waarover het volk heel hard over moet nadenken. Is dat niet zo? Absoluut. En ik heb het al eerder gezegd, kijk, die leningen wachten op ons. En daarom moeten we niet zitten te kijken naar een olievondst, waar we ook niet weten hoeveel geld we zullen verdienen. Weet je, het belangrijkste is, we moeten weten, wat hebben we nu aan inkomsten? Wat hebben we nu? En als we kijken wat we nu hebben, dan zien we dat de vele dingen die we nu hebben aan inkomsten, als het gaat om goud en aardolie, veel van deze zaken zijn verpand money, maar er staat lin money. Er staat lin money, tap de sani.